gaan ze achter die afvastering. Die slapen allemaal watergat onder van de Schutterij uit de schaalbaar. Dat is ook voor de wedstrijd in de eerste divisie. Verzetwerk, standaard, machinewerk, autovoering. Bedankt. 1 uur begint de Limburg en 14 uur voor de volgende. Dus aanvang. Thank you.
Dat is het woord voor. Richt is niet terug op prijs. Straks besloten om met 45-jarig jubileum stop ik ermee. Ja. Doet hij altijd, ook als het slecht gaat. Echt goed.